Museum Schatjes 1 is een tentoonstelling in een reeks, hè, want het is nummertje 1. Het is nu eindelijk de tijd aangebroken dat we eens willen weten wat de gemeente Sittard Geleen zoal in haar collectie heeft, omdat de collectie in langdurige bruikleen gegeven is aan Museum De Domeinen. En om dat in kaart te brengen, ben ik met een groot aantal vrijwilligers in de depots gedoken. En toen bedachten wij, ja, we kunnen niet alles laten zien. We beginnen met schilderijen en geschilderde objecten. En samen met die vrijwilligers hebben we dus een aantal zaken uitgekozen die we in deze tentoonstelling laten zien. En dan denk je van, ja, wat laat je dan zien? Ja, we bedachten dat het leuk zou zijn om ook een beetje de geschiedenis van deze collectie te tonen. Het museum is in 1936 min of meer begonnen. Met een aantal tentoonstellingen georganiseerd door professor Timmers. Naar aanleiding van die tentoonstellingen bleven er objecten achter. En op enig moment, na de Tweede Wereldoorlog, heeft men besloten dat er een echt museum moest komen. En dat er dus een collectie werd aangelegd. En dan zie je dat er van allerlei kanten komen er dan stukken binnen. Zoals particulieren en instellingen die bruiklenen geven of die dingen schenken. Soms wordt er ook iets aangekocht en de gemeente zelf natuurlijk, die kopen zaken aan, want een wethouder vindt een bepaalde kunstenaar leuk en wil een schilderij op zijn kamer. In de jaren 70-80 hebben we natuurlijk de BKR-regeling, dat kunstenaars in ruil voor hun uitkering werken moesten inleveren. En zo zie je dat die collectie groeit en in de loop der tijd zie je daar dan ook eigenlijk ook wel de smaak van de conservator in terug. En dat is één item binnen deze tentoonstelling. Professor Timmers had vooral aandacht voor schoonheid. We hebben een prachtige 17e eeuwse Madonna, een Italiaans schilderij. Maar ook lijkplanken die beschilderd werden, een volksgebruik hier in Limburg. Prachtig beschilderde planken die bij de deur gezet werden als iemand was overleden. En dan bleek, toen we dat wilden tonen, dat er nogal wat beschadigd is in de loop der tijden. Ook omdat er veel verhuizingen zijn geweest. En toen hebben we samen met het restauratieatelier Limburg hebben we besloten dat we een aantal objecten laten restaureren. En er zijn zelfs nu, tijdens de looptijd van de tentoonstelling, opgezette tijden zit hier een restauratrice die laat zien hoe een schilderij, wat er in eerste instantie bijna niet uitziet, we hebben hier een aantal voorbeelden ook achter mij hangen, hoe dat ontzettend opknapt als je dat door een deskundig iemand alleen al laat schoonmaken. Nou, hier zien we de twee schilderijen van het burgemeesters echtpaar Loenenschloss, mevrouw Schotten. En mevrouw Schotten hebben we al laten restaureren, opknappen door het restauratieatelier Limburg. En ik heb hen gevraagd om een heel klein stukje niet te restaureren zodat je het grote verschil ziet. Maar als je haar man ziet hiernaast, hier zie je dat er al in de loop der tijd geprobeerd is te restaureren. Op een niet zo handige manier is hier geprobeerd de boel te restaureren. Hier is een gaatje. En we hebben dus nu goede hoop dat het restauratieatelier dit zodanig kan opknappen dat hij een weer net zo mooi toonbaar is als zijn vrouw die aan de andere kant hangt. Want we hebben natuurlijk heel veel jaren gehad dat er gigantisch gerookt werd op kamers. Hè? En ook bij meneer de wethouder en de burgemeester. Dus er zijn nogal wat schilderijen waar een dikke laag nicotine op zit. En het andere is, dus enerzijds de geschiedenis van het huis. En het andere is dat er bleek dat er heel veel leuke verhalen te vertellen zijn op de personen die afgebeeld zijn, of gewoon hoe zo'n schilderij in het museum terechtgekomen is. Achter mij hangt een schilderij van mevrouw Loenenschloss. Haar man was de eerste protestantse burgemeester van Sittard. Nou, er zijn allerlei verhalen doen daar de ronde over. Maar dan moet je naar het museum komen om die te lezen. Dat ga ik nu niet uitgebreid vertellen. Maar we hebben bijvoorbeeld ook ontdekt dat we de houtskooltekening hebben van de platenhoes van Jo Erens. Die bleek dus in ons depot te staan. Een ander verhaal is dat wij een pasteltekening hebben van Toon Hermans. Een pasteltekening van Deken Thijssen. En het verhaal zegt dat Toon die gemaakt heeft ergens in de jaren 20.
En om daarmee wat geld te verdienen voor zijn familie, met name voor zijn moeder, die het op dat moment heel erg krap had. Dus zo zie je dat er aan een aantal objecten hele leuke verhalen verbonden zijn, die wij ook in deze tentoonstelling naar voren brengen.